Sabi kinabit ons. Bij de speaker. Klam. Hoe is het voor Mara hier voor Marco Jones? Marco Jones komt van Robertson Town af. Marco Jones, hoe voelt het vandaag voor die span te spelen? Dat is great, moet ik zeggen. Die lange van hem aan te passen is bij je nice mensen, bij je nice spelers. Ik denk na 2 weken, 2-3 weken voel ik als ik thuis is. Ja, het was voor Robertson altijd thuis door. Maar ik is blij om hier bij Universals te vissen. Ik zie heel erg goed voor die jaar voelen met samen die guys. En voor die toekomst wat ons verwacht. Wat is jouw succes voor dit jaar met die span? Succes of bedoel je nou succes? Ja, Wat ik wil bereiken? ja, wat wil je bereiken? Ik denk definitief dat we bereikt is om ons goal is om top 12 te gaan en ook om in Liga te winnen. Het is hier makkelijk hier om te klimmen, maar ons weer gaan naartoe en ons wat goed. 24 dagen is weer eens jouw kracht geweest. Wat een Marco Jones Marco. Marco, wat is hij voor jou, jouw span van laatste jaar? Wat is hij vandaag van vallen te zien? Robson Town. Robson Town vallen te zien is dank je. Laatste jaar eerstens, ik weet het was een great jaar. Definitief één. Dan wil ik feliciteren voor de jaar voor ik weet dat we gaan goed doen. We zullen succes maken. Ze bij je goede span, bij je goede club. Dus ik wil niet sterk te zien vallen en dan wordt het dan niet. Het is vandaag gezien in Marco. Vandaag speelt ze vandaag is hij weer een ander soort spel gespeeld vandaag. En sterkte voor jou weer voor loopbaan en alles wat mooi is voor mij. Bij je dan. Baie dankie Marco Jones. Zeker.